belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. We zijn bij Parque Lucha para Libertad. Dadelijk zal er geluisterd worden naar een bijzondere speech van de minister-president van Nederland, Mark Rutte. Daarop gevolgd door een speech door staatssecretaris Alexandra van Huffelen van Koninkrijksrelaties. Ook minister-president Gilmar Pik-Pisas zal een speech geven. Allemaal naar aanleiding van ketenen van de slavernij. Dat is een rapport dat 1,5 jaar geleden is verschenen, waarin gevraagd wordt voor erkenning, excuus en herstel naar aanleiding van het slavernijverleden. Het is een goed georganiseerde dag tot nu toe. Er zijn veel genodigden, parlementariërs, ministers, genodigden, pers uit Nederland, uit Curaçao. We gaan het allemaal meemaken vandaag in deze bijzondere editie van Extra Journaal. Marlon Regales, we want justice, equality not accepted. Qual é o motivo da manifestação? A manifestação mostra o mundo, nós começamos bem, Corte Internacional e na nós também. Se nós por papel algo internamente do reino, nós estamos de acordo, mas não banda só. Onda, senhor Rutte of Landa de decidir que dia, que hora, tá pedir excusa of algo. Nós também diálogo, essa é nossa proposta. Agora que me sei, Gulana me como se tem respeito, lo que a palavra, assim ter uma investigação, com nós também atender com outro, toch, botar humilhar-nos, riba dia de nossos ancestrais. Nós não está aceitar isso aqui. Nós da Corte Internacional, nós também, justiça nós quer, da limosna nós está pedindo. Hier in het Nationaal Archief spreekt de geschiedenis tot ons in miljoenen documenten. En ook al horen we de ongeschreven stemmen uit het verleden niet, het verhaal dat uit al die archiefstukken naar voren komt, is niet alleen maar mooi. Het is vaak ook lelijk, pijnlijk en zelfs ronduit beschamend. Dat geldt zeker voor de rol van Nederland in het slavernijverleden. Wij, levend in het hier en nu, kunnen slavernij alleen in de allerduidelijkste bewoordingen erkennen en veroordelen als misdaad tegen de menselijkheid. Eeuwenlang hebben de Nederlandse staat en zijn vertegenwoordigers slavernij mogelijk gemaakt, gestimuleerd, in stand gehouden en ervan geprofiteerd. Eeuwenlang zijn in naam van de Nederlandse staat mensen tot handelswaar gemaakt, uitgebuit en mishandeld. Eeuwenlang is onder Nederlands staatsgezag de menselijke waardigheid met voeten getreden op de meest afschuwelijke manier. En te weinig hebben opeenvolgende Nederlandse regeringen na 1863 gezien en erkend dat het slavernijverleden een negatieve doorwerking had en heeft. Daarvoor bied ik namens de Nederlandse regering excuses aan. Today I apologize. Awe mi tapidi disculpa. Tide mi wani taki pardon. Vandaag bied ik namens de Nederlandse regering excuses aan voor het handelen van de Nederlandse staat in het verleden. Postuum aan alle tot slaafgemaakten die wereldwijd onder dat handelen hebben geleden. Aan hun dochters en zonen en aan al hun nazaten tot in het hier en nu. Awor nos que hasi justicia natula. Pa emotibu aqui, gobierno holandês, mescos cu gobierno di Curaçao a Hasicaba, tabai rehabilita tula formalmente. Zoals Tula een waardig eerherstel verdient,
verdienen veel mensen die na hem zijn gekomen erkenning en waardering. Daardoor koester ik de hoop dat de voorbereidingen voor de viering op 1 juli 2023 van 160 jaar afschaffing van de slavernij een waardige herdenking zullen opleveren voor de nazaten van de tot slaafgemaakten en de maatschappelijke organisaties en overige sociale groeperingen die hun belangen vertegenwoordigen. Ik kijk uit naar dat moment. Libertad, we hebben net de speeches gehoord, onder meer van minister-president Rutte, minister-president Pisas, staatssecretaris Van Huffelen. Hoe heb je deze ochtend beleefd? Heel bijzonder. Het is een hele bijzonder en belangrijk moment in onze geschiedenis, gezamenlijke geschiedenis. Het erkennen, excuses aanbieden en het verder aanwerken aan reparatie, het maatschappelijke reparatie, zijn de basis voor deze hele proces. Dat wij decennia's aan het wachten waren. Maar het mooiste moment voor mij was als Curaçaoenaar is het eerherstel van Tula. Onze held, onze nationale held, dat door de staatssecretaris Van Huffelen naar voren was gebracht gedurende deze ochtend. Er werd met spanning uitgekeken naar wat er gezegd werd, maar de excuses die werden aangeboden, die werden door veel mensen, denk ik, toch geaccepteerd. Maar dat moment van Tula was misschien wel het mooiste moment van deze ochtend. Het moment van Tula was volgens mij het mooiste. Ja, het was, we waren heel gefocust op de erkenning, excuses en reparatie natuurlijk. Maar de Tula, misschien hadden we het niet verwacht, ik niet. Maar voor mij is het heel bijzonder. Tula wak, Tula bonoting guardamas. Dat is voor mij het mooiste wat wij deze dag kunnen doorvertellen aan onze kinderen. En nu, na 2023... herdenking van de afschaffing van de slavernij, nog veel werk te verrichten? Zeker weten, en nu gaat het pas beginnen. Ja. Daarom zegt premier Rutte, dit is het beginnen, geen komma. We gaan verder en ik kijk ook naar uit op 1 juli bij onze koning die ook aanwezig zal zijn bij deze hele bijzondere viering. En misschien zal hij ook daar zijn excuses aanbieden, want dat hoort ook erbij naar mijn mening om de hele cyclus af te sluiten. De regering, de koning, maar ook de Tweede en Eerste Kamer moeten ook nog hun excuses aanbieden. We hebben excuses gehoord van minister-president Rutte en we hebben een eerherstel van Tula gehoord. Was het een historische ochtend? Voor wat betreft het eerherstel van Tula zeker. Dat is iets wat wij al heel lang voor hebben gevochten. En dat hij nou in ere hersteld zal worden als vrijheidsheld. Dat is heel belangrijk. U zag ook de reactie van het publiek. Spontaan, applaus minutenlang. Dat was heel goed. De erkenning dat de slavernij een misdaad tegen de menselijkheid is ook goed dat dat is gebeurd. En nu gaat het erom, de heer Rutte heeft erkend dat de aanloop naar vandaag niet goed is verlopen. We zullen in dialoog verder gaan. Ik denk dat dat zo moet zijn, in dialoog. En dat we samen ook een herstelprogramma in moeten vullen. Want daar gaat het natuurlijk om. Hoe beëindig je de discriminatie die wij iedere keer ontmoeten? Hoe haal je de ongelijkheid in het onderwijs weg? Wat doe je aan de armoede die een resultaat is van de slavernij? Dus we hebben nog een weg te gaan, hobbelig, maar er is een stap op de weg gedaan. Een belangrijke stap, maar er zijn nog vele stappen te zetten. Er zijn nog vele stappen te zetten. Wij zijn bezig met die stappen vanuit de jaren 60. Dus nu zitten we in 2022, dus er zijn nog wel wat stappen te gaan. Ja. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.